Ja. Je staat er heel mooi op zo. Je medewerker van de maand, dat is heel bijzonder. Dat betekent ook dat je een mooie foto dadelijk krijgt van ons in de hal. Heb je die was gezien? Iedereen hand? Ja. Dus iedereen gaat dadelijk mooi jouw hoofd en zo. Nee, dat is waardering. We waarderen enorm dat je voor ons werkt. En ik krijg normaal wat een heel klein speechje, zeg maar. Ik heb het toevallig uitgezet voor haar. Er zijn altijd een paar punten die leer ik dan uit mijn hoofd. Maar dit is inderdaad een heel verhaal. Dus het betekent dat, in dit geval jouw leidinggevende, maar met de input van jullie allemaal, dat mensen je enorm waarderen voor wat je doet voor het ziekenhuis, wat je doet voor onze patiënt, maar wat je ook doet voor je collega's. Want mensen weten wat ze aan je hebben. Ze vertrouwen je en ze weten dat je een luisterend oor hebt en dat ze je, altijd bij je terecht kunnen komen met hun problemen, maar ook met hun oplossingen. Je bent roosteraar. Well, vim trabalho, mas é todo dia, meu último dia de trabalho, para mim vai vacancy, estou super feliz. Pero mais feliz hora me barra aqui bom e aí saco nessa cama empregado de Luna. Me não verwachte, dus het had een surprise para mim, de minha família e todos meus colegas na junto. Para toch donar um apreço para o trabalho que me está fazendo aqui na. Natasha está gente muito carinhoso. É bom friend, bom amiga. E se tem algo de Bissabo, Bissabo é coisa direto, maneco e tal. Me conheci Natasha desde muito tempo acaba, de tempo de afdeling. Depois me conheci Jaquinang. É pessoa que me gente por base que ele, dus é aconselhar tu gente, dus é gente como deve ser abrir para tu gente. Hopi viaja, hopi colega tá acercar-me se não tem algum problema, não tá. Usar tipo de vertrouwenspersoon para aconselhar também. E aí de mês door como tá o roosterar, dus cada dia que não me se cambia ou so, não tá pedindo para conselho também. Vanzelf. Masha para bem, essa aqui tá regalito de turbo colega, não? E nós esperamos assim bom uso de dia. E me espera de coração, outro ano, volve manda, ever. Nós por queda nominar nos colegas, não? É boost para cada trabalhador. E você um tour de coração, você um tour, você com a família também, Talisha. Pero danke na você também, para e forma parte de hospital e de dialyse afdeling. Absoluut, zoals ik zie op in. So, você um tour para bem, a hele afdeling.